RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Want jullie hebben vandaag een hele speciale dag. Hier ten zuiden van Eeltjemeer er zijn toch flink wat mensen verzameld, ondanks de hitte. En wat is er speciaal aan vandaag? Nou, de club heeft besloten al een aantal jaar geleden om af en toe wat aan binding te doen met andere bevriende clubs. En we hebben vandaag een zogenaamde fly-in georganiseerd, waarbij leden van andere modelvliegverenigingen wij ze hebben uitgenodigd om hier met elkaar de hobby te bedrijven. En elkaar te motiveren en aan te steken. En om de hobby hier gezamenlijk te bedrijven. En dat wordt afgesloten met een lekkere barbecue voor genodigden, zeg maar. Ja, we begrijpen de hint, Lucas en ik. Nee, precies. Nee, we snappen het. We zullen niet aandringen, hoor. Wat barbecue. En, Dik 80 jaar. Ik vlieg hier bijna elke week nog 2 dagen. Met de grootste kisten. en vanaf welke leeftijd vliegt u al? Of vliegt u al modelvliegtuigen? Ik vlieg modelvliegtuigen en ik vlieg ultralight. Daar ben ik ook nog wat instructeur. Maar daar hou ik volgend jaar mee op. Want dat wordt op plaats te veel. Maar mag ik vragen hoe oud u bent? Ik ben 80 jaar. En dan nog steeds vliegen? Ja, nog steeds vliegen. Met veel plezier. Hoe ouder, hoe gekker. Ik heb een prentkaart bij mij, er staat alleen vogels en gekken vliegen. Nou, dat klopt ook wel, hè? Nou, dat ga ik natuurlijk niet bevestigen. Ik heb alleen maar diepe bewondering. En heeft u hier zelf ook een modelvliegtuig staan? Ja, hier staat mij ook een model, ja. Het eenvoudigste model van mij heb ik hier vandaag meegenomen, want het is warm. En dan komt er toch niet zoveel uit een mens, hè? Dan begin je wat te hangen, hè? En vooral op leeftijd kun je niet zo goed meer tegen die warmte. En knutselt u thuis ook nog steeds aan de modelvliegtuigen? Ja, ik heb een apart hok. Er staan alleen 2 fietsen in. Maar verder is het allemaal model. Ik heb 5 vliegende modellen en dan een grote zwever. Dan een klein zwevertje, dat ligt daar onder die tafel. Dat kunnen ze daar niet zien natuurlijk, maar dat ligt daar wel. Dus ja, ik heb genoeg vloot. En komt u vaak op de vliegclub? Ik kom hier zeker 2 dagen in de week. Ja, ik heb ook wel eens een zaterdag. Dan moet ik natuurlijk naar Drachten. Dan kan het niet, maar daar rooster ik steeds minder in. Want daar heb ik niet zoveel nog meer aan. En als je deze leeftijd hebt, dan moet je alleen doen waar je dan veel plezier in hebt. Zijn er nog veel leden van andere clubs? Ja, ik heb ook van de Leeuwarden wel een aantal mensen gezien. Dus dat loopt wel aardig. Ik praat met Jan en Alleman, dus ik heb waarschijnlijk niet iedereen nog persoonlijk gesproken. Maar van diverse clubs zijn ze hier. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.